John Legendi. John 19 in Dutch. Toen nam Pilatus dan Jezus in geseld hem. In de kriegsnachten, in kroon van doornen, gevlochten gebend, zetten de op zijn hoofd in werpen, hem in purperen kleed om. In zeden, wies ge groet, ge koning der Joden, in zee kaven hem geen bak slagen. Pilatus dan kwam verorum huit, in zeed tot hen, ziet ik breng hem tot uw lieden huit, opdat ge wettet, dat ik in hem geen schuld wind. Jezus dan kwam huit, brakend de doornenkroon, in het peperen kleed. In Pilatus zeid tot hen, ziet de mens, als hem dan de overpriesters in de dienaar zaken, riepen zij, ze kend, kruis hem, kruis hem. Pilatus zeid tot hen, neemt gelieden hem in kruist hem, want ik wind in hem geen schuld. De zoden antwoorden hem, we hebben een wet, in naar ons wet moet gij sterven, want gij heeft zichzelf Gods zoon gemaakt. Toen Pilatus dan dit woord hoord, waar hij meer bevriest. In ging wederom in het rechthuis, in zeid tot Jezus, van waar ziet hij? Maar Jezus gaf hem geen antwoord. Pilatus dan zeid tot hem, spreekt gij tot mij niet. Weet gij niet, dat ik macht heb u te kruisigen, en macht heb u los te laten. Jezus antwoord, gij zult geen macht hebben tegen mij, indien het u niet van boven gegeven waar. Daarom de mij aan u heeft overgeleverd, heeft groter zond. Van toen afzocht Pilatus hem los te laten, maar de Joden riepen, ze kend, indien gij dezen loslaat, zo ziet gij des keizers, vriend niet. In ichelijk die zichzelven koning macht, verer spreekt den keizer. Als Pilatus dan dit woord hoorde, bracht hij Jezus huit, in zat neder op den rechterstoel, in de plaats genaamd Litos Trotos, en in het Hebreeuws gebate. In het was de voorbereiding van het Pascha, in omtrent de zest uur, in hij zeid tot de Joden, ziet uw koning. Maar ze riepen, neem weg, kruis hem. Pilatus zeid tot hen, zal ik uw koning kruisigen? De overpriesters antwoorden, we hebben geen koning.
Dan den Kaiser. Ton gaf gi hem dan hun over. Op dat gi gekruist zou worden. In sie namen Jesus, in leden hem weg. In gi drakend zien kruis. Ging wit naar de plaats. Genaamd. Hoeft skerelplaats. Welk in het Hebreeuws genaamd wordt Golgotha. Er waar zie hem Christen, in met hem twee anderen, aan elk ziet een in Jezus in het midden. In Pilatus schreef ook een opschrift, in zet dat op het kruis. In er was geschreven, Jesus de Nazarener, de koning der Joden. Dit opschrift dan lazen wellen van de Joden. Want de plaats waar Jesus gekruist werd, was nabij de stad. In het was geschreven, in het Hebreeuws, in het Grieks, in het Latijn. De hove priesters, dan der Joden, zeiden tot Pilatus, schrijf niet, de koning der Joden, maar dat gij gezegd heeft, ik ben de koning der Joden. Pilatus antwoord, wat ik geschreven heb, dat heb ik geschreven. De kriegsknechten dan, als ze Jezus gekruist hadden, nemen zijn klederen en maakten weerdelen, voor elken kriegsknecht een deel in den rok. De rok nu was zonder naad, van bovenaf geheel geweven. Zie dan zeden tot elkander, laat ons dien niet skeren, maar laat ons daarover loten. Wiens die zien zal, op dat de schrift vervuld wordt, die zegt, zie hebben mijn klederen onder zich verdeeld, en over mijn kleding hebben ze het lood geworpen. Dit hebben dan de kriegsknechten gedaan. In bij het kruis van Jezus stonden zijn moeder, in zijner moeder zuster, Maria, de vrouw van Klopas, in Maria Magdalena. Jezus nu, ziend zijn moeder in den discipel, dien gij lief had, daarbij stande, zeid tot zijn moeder, vrouw, zie uw zoon. Dan zeid gij tot den discipel, zie uw moeder, in van die uur aan nam haar de discipel, in zijn huis. Hierna Jezus wetend, dat nu als volbracht was, op dat de schrift zou vervuld worden, zeid, mi dost. Daar stond dan een wat, boerics. En ze woelden in spons met edik, in omlekten ze met hyssop, in brachten ze aan zijn mond. Toen Jezus dan den edik genomen had, zeid hij, het is volbracht, in het hoofd wekend.
Gaf den Geest. De Joden dan, opdat de lichamen niet aan het kruis zouden blijven op den Sabbat. De wil het de voorbereiding was, want die dag des Sabbats was groot. Baden Pilatus, dat hun benen zouden gebroken, en sie weggenomen worden. De kriegsknechten dan kwamen, en braken wel de benen des eersten. In des anderen, die met hem gekriest was. Maar komend tot Jezus, als ze zagen, dat hij nu gestorven was, zo braken ze zijn benen niet. Maar in der kriegsknechten doorstak zijn zied met een speer. In terstond kwam er bloed in water wit. In die het gezien heeft, die heeft het getwikt. In zijn getwikkenis is waarachtig. In gij weet dat gij zegt hetgeen waar is, opdat ook gij geloven moet. Want deze denken zijn geschied, opdat de schrift vervuld wordt. Geen been van hem zal verbroken worden. In waarom zegt een aan de schrift, ze zullen zien, in welken ze gestoken hebben. In daarna Joseph van Arimathea, die een discipel van Jezus was, maar bedekt om de vrees der Joden, bad Pilatus, dat hij mocht het lichaam van Jezus wegnemen. In Pilatus liet het toe. Hij dan ging en nam het lichaam van Jezus weg. En Nicodemus kwam ook, die des nachts tot Jezus eerst gekomen was, brengend een mengsel van meer in alo, omtrent 100 ponden gewicht. Ze namen dan het lichaam van Jezus, en bonden dat in linnen doeken met de spesereken, gelijk de Joden de gewoond hebben van bekrellen. En er was in de plaats, waar hij gekriest was, een hof in en den kof in nieuwgraaf, in het welk nog nooit iemand gelegd was geweest. Eldaar dan legden ze Jezus, om de voorbereiding der Joden, overmits het graaf nabij was.